Hallo, hallo, hier ben ik weer, beste geschiedenisvrienden, met het vervolg van ons hoofdstuk over de Romeinen. We komen bij de laatste fase in de geschiedenis van het Romeinse Rijk terecht, namelijk wanneer de Republiek ten val komt en de keizers het overnemen. Je mag alvast je leerwerkboek Janus 2 klaarleggen op de bladzijden die je nu in beeld ziet, pagina 216 tot en met 229. Zoals elk hoofdstuk beginnen we ook nu met een strip. Ik lees hem samen even met jullie door. 49 voor Christus. Wie is dat? Dat is Julius Caesar. Het leger mag toch niet over de Rubicon komen? Nee, maar hij is onze grote held van de Gallische oorlog. Kom en juich mee. 44 voor Christus. Caesar moet gestopt worden. Hij wil alle macht. Dat was al duidelijk na de burgeroorlog tegen Pompeius. Hij is zelfs al benoemd tot dictator voor het leven. Oh, de volgende stap is koning worden en dat willen we zeker niet. Het is beslist. Op de Iden van maart slaan we toe in de Senaat. 15 maart 44 voor Christus. Caesar, hey, waarom trek je zo? Oh. Inwoners van Rome, we zijn opnieuw vrij. Dit wordt opnieuw een burgeroorlog. Voilà, tot daar de inleidende strip. De hoofdrolspeler is al langzaamaan bekend, denk ik. Heb hem ook in onze vorige pre-teaching les al laten vallen. En daar gebeurt nu een grote ramp mee. Hij is het slachtoffer van een moordaanslag. Wie is die hij? Wel, dat moeten we aanvullen aan de rechterkant. We krijgen een soort notaboekje te zien, waarop als een soort detective op de crime scene aangekomen wordt en genoteerd wordt wat allemaal belangrijk is en wat de feiten zijn. Het slachtoffer is dus Julius Caesar, lijkt mij logisch. Waar bevinden we ons? Waar is de moordaanslag gebeurd? Niet in een donker steegje, ergens in een verlaten wijk in Rome. Nee, heel publiekelijk in de senaatsgebouwen van Rome zelf. Wanneer? Die datum kun je mooi links terugvinden. Inderdaad, 13 maart 44 voor Christus. Het moordwapen, daar is heel wat discussie over. Er is al heel wat inkt overgevloeid. Er zijn al honderden boeken en websites aangeweid. Volgens de strip is het een dolk. Volgens andere archeologen, geschiedkundigen, zou het een ander moordwapen geweest zijn, namelijk een stylus. De Nintendo freaks kennen dat misschien als dat potloodachtige stiftje dat bij de Nintendo DS en 3DS zit, en ook bij de Wii terug te vinden is, en de Wii U. Maar dat is misschien zelfs iets logischer dan een dolk. Een politieker heeft niet als standaard apparaat of standaard gereedschap een dolk mee als je aan politiek gaat doen. Maar eerder een stylus waarmee gekrast werd op een tabletje toen ze notities moesten nemen. Dus misschien waren het ook wel stylussen en geen dolken. In ieder geval, op het lijk van Caesar is vastgesteld dat er 23 dolk- of stylussteken werden aangebracht. Dus het moet een heel pijnlijke dood geweest zijn. Wie zijn de mogelijke verdachten? Ja, de strip en de tekening of het schilderij hiernaast spreken boekdelen. Dat waren de senatoren zelf. En volgens de meeste bronnen zou een van de breinen achter de moordaanslag Caesars eigen zoon Brutus geweest zijn. Dus dat mag je er ook zeker bij noteren. En de motieven, ja, dat komt ook in de strip aan bod. Caesar wou te veel macht. Hij legde alle andere bestuursorganen naast zich neer en de Senaat zag dat niet graag gebeuren. Ze wilden liever geen dictator aan de macht komen en wilden hem dus een halt toeroepen. De Senaat wilde hem stoppen. Julius Caesar is eigenlijk heel snel de politieke ladder opgeklommen. Even situeren naar hoe tot die moordaanslag is gekomen. Hij maakte promotie na promotie tot hij uiteindelijk consul werd. En dat woord consul hebben we in de vorige pre-teaching les gezien. Dat is zowat het hoogst mogelijke ambt dat je kon bereiken in de Romeinse Republiek. Hij had dus een compleet persoonlijk leger tot zijn beschikking, omdat hij consul was. En dat zie je hier, hè. Een keizer op zijn paard en een leger dat hem steunt en achtervolgt. Dankzij deze legertroepen trok hij al snel op veroveringstocht doorheen Europa. Wat als een heel kleine veldtocht begon, met slechts 2 legioenen, ongeveer 10.000 soldaten, groeide heel snel uit tot een gigantische gebiedsuitbreiding. Op 8 jaar tijd, tussen 58 voor Christus en 50 voor Christus, heeft Caesar 350.000 vierkante kilometer grond veroverd. Dat is gigantisch. Hij heeft naar schatting 1 miljoen Galliërs afgeslacht, Gallië ongeveer waar nu Frankrijk ligt. Hij verwoestte 800 dorpen, heeft 300 verschillende stammen onderworpen.
Keizer is ook de eerste die het kanaal zal oversteken en op Engelse, Britse grond terecht is gekomen. Na al die overwinningen wilde Keizer een zegetocht, een grote glorietocht krijgen in Rome. Maar dat kreeg hij niet, tot zijn grote frustratie. Dat zagen de edelen van de Senaat niet zitten. En de senatoren wilden hem niet die eer gunnen. Ze vreesden een beetje dat dat op een dictatuur zou uitdraaien. Hij wilde de Senaat wilde dus niet dat hij met pracht en praal weer de Alpen zou oversteken en Italiaanse grond zou betreden. En die zeiden, je moet je leger ontbinden en dan pas mag je weer Italië binnenkomen. Caesar weigerde dit. Hij was razend en trok in 49 voor Christus toch Italië binnen en sprak daar de wereldberoemde woorden, of de wereldberoemde zin, alia jacta est, vrij vertaald als de teerling of de dobbelsteen is geworpen. En die uitspraak zou hij dus gedaan hebben wanneer hij de Rubicon in het noorden van Italië, net ten zuiden van de Alpen, dat riviertje overstak. Vandaar ook de verwijzing in de strip. Op een van de prentjes zeggen die twee jongetjes tegen elkaar, ja, maar hij mocht toch van de Senaat niet de Rubicon oversteken. Maar Keizer trok zich daar niks van aan, deed het toch en sprak daar die beroemde zin uit, de teerling is geworpen. Zo kwam hij Italië dus wel binnen met zijn leger en dit zorgde uiteraard voor een eerste burgeroorlog. Een oorlog is dat binnen de grenzen van één land, dus waar Romeinen tegen Romeinen zullen vechten. We kunnen verder gaan naar pagina 217. Nu al iets meer weten over hoe het zover is kunnen komen, kunnen we vraagje B tot en met I afwerken. Wat is de Rubicon, vragen ze hier op pagina 217. Heb ik daarnet getoond op een kaartje. Een riviertje in het noorden van Italië. Toen Keizer opnieuw in Italië kwam, zou hij gezegd hebben, alia jacta est, of de teling is geworpen. Wat betekent dat? Ik denk dat dat een beetje is zoals de knoop doorhakken, wat we bij Alexander de Groot hebben gezien. Een beslissing nemen. De beslissing is gevallen, er is geen weg terug meer. No way back. Hij neemt de beslissing en daarop terugkeren zal hij zeker niet doen. Er wordt ook over burgeroorlog gesproken. Ook dat heb ik net uitgelegd. Dat is een oorlog binnen de landsgrenzen, waarbij dus verschillende mensen van eenzelfde nationaliteit elkaar het leven zuur maken. Dus zeker ook aanduiden met fluo, de teling is geworpen. Fluo, fluo, Rubicon. Want over dat riviertje stapte hij met zijn leger en dan zou hij die uitspraak hebben gedaan. En burgeroorlog, fluo, fluo, oorlog tussen mensen van hetzelfde land. Bij vraag E vragen ze om op te zoeken op internet of er nu nog 2020 burgeroorlogen bezig zijn. Jammer genoeg is het antwoord ja. Ze vragen er ons om 3 te noteren. Eentje van de 3 moet je zeker zelf weten. Is voor de coronacrisis elke dag praktisch in het nieuws geweest. Jaren aan een stuk al. Inderdaad, dat is de oorlog in Syrië. Die is al sinds 2011 bezig. Al veel langer is er ook een oorlog in Somalië bezig. Al sinds 1991. Somalië ligt in Afrika. En Colombia in Zuid-Amerika, daar woedt al een burgeroorlog sinds 1964. Wat is een dictator? Dat spreekt ook voor zich, hebben we ook voor het trimester al gezien. Dat is een alleenheerser, iemand die alle macht naar zich toetrekt. Een ander woord is een alleenheerser, dictator. Tiran wordt ook vaak als synoniem gebruikt voor dictator. Heeft 3 voorbeelden van dictators uit het verleden of uit het heden. Ik denk dat we allemaal de man die Duitsland heeft jammer genoeg bekendgemaakt tijdens Wereldoorlog 2, die vooral berucht werd door zijn jodenvervolgingen, Adolf Hitler inderdaad. Heel wat langer geleden, in de eindjaren 1700, begin jaren 1800, hadden ze in Frankrijk ook zo'n dictator, bekend van zijn zure snoepjes onder andere. Inderdaad, Napoleon. En recent, een man die jullie allemaal zouden moeten kennen, het gaat over de man die de baas is vandaag over Noord-Korea. Kim Jong-un, inderdaad, dat zijn ook de 3 die ik hier heb voorbereid. Noteer maar Napoleon, Frankrijk, Adolf Hitler in Duitsland en Kim Jong-un in Noord-Korea. En jammer genoeg staat er puntje, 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 er zijn er nog vele anderen. Waarom vinden de mensen in de strip een koning zo slecht? Wel, ze hadden daar slechte herinneringen aan. Hopelijk herinner je nog uit de vorige les dat die laatste in een rijtje van 7 Romeinse koningen Tarquinius Superbus heette. En die luisterde niet naar de Senaat, die legde al die hun beslissingen naast zich neer en regeerde als tiran, dus ze hadden daar een slechte herinnering aan. Ze vreesden dat dat wel eens opnieuw zo zou kunnen zijn. Dus in de 8e eeuw voor Christus had Rome al koning gehad en hun ervaringen waren negatief. Laatste vraagje, zijn met de moord op Keizer alle problemen opgelost? Dat kun je in het denkballonnetje bij het laatste plaatje zien. Jammer genoeg niet, want de man vreest en hij krijgt gelijk dat daar een burgeroorlog moet van komen.
van mensen die toch aan Keizers kant stonden en een grote massa die tegen Keizer was. En zijn denkballon wordt werkelijkheid, er ontstaat een burgeroorlog. Hoe was die reactie na de moord op Keizer? Wel, er ontstond een groepje van 3 mensen. Men noemt dat met een chic woord een triumviraat of een driemanschap, een clubje van 3, die zich afzonderden en die tegen de moord op Keizer waren, die zich wilden wreken op wat er met Keizer gebeurd was. En dat was als eerste Lepidus. Hij was gouverneur van Gallia geworden toen Keizer nog leefde. Gallia, min of meer met het huidige Frankrijk te vergelijken en bekend van de Asterix-strips. Asterix en Obelix zijn Galliërs. Wel, het was een gebied dat heel lang heeft stand gehouden, waar Keizer bijna zijn tanden heeft op stuk gebeten. Toch lukte het hem om Gallia te veroveren. En als je dan als Lepidus zijnde dat gebied krijgt, wel, dan moet je wel een vriend zijn van Keizer. Dus Lepidus was niet akkoord met de moord op Keizer. En scheurt zich dus af van de Senaat. Ook Marcus Antonius doet dat. Dat was Keizers beste vriend, altijd zijn rechterhand geweest. Zijn trouwe bevelhebber ook van de cavalerie. Ook hij scheurt zich af en doet mee met Lepidus in dat driemanschap. En tenslotte was er nog Octavianus, was een adoptiezoon van Keizer. Dus zijn geadopteerde zoon scheurt zich ook los van de Senaat en gaat samen met Lepidus en Marcus Antonius tegen de Senaat in proberen zich te wreken. Samen brengen deze 3 heren een leger bijeen om zich te wreken op alle senatoren die verantwoordelijk waren voor Keizers dood. Toch schuiven Marcus Antonius en Octavianus, dus de tweede en de derde, vrij snel Lepidus aan de kant. En dan blijven ze nog met 2 over om heel dat Mare Nostrum, dat grote gebied van de Romeinen, te gaan besturen. Er wordt een onderling akkoord afgesloten. Het oostelijke deel, hier in het blauw aangeduid, zal Marcus Antonius besturen. Octavianus krijgt het groene gedeelte. Maar je voelt het al een beetje. 2 mensen die allebei eigenlijk heel het gebied willen wat ooit door Keizer en de Romeinen is veroverd. Dat kan niet lang blijven duren. Die moeten elkaar ooit eens recht in de ogen kijken. En dat gebeurt in een heel belangrijk jaartal, 31 voor Christus. Dan komt het tot een rechtstreeks duel op zee tijdens de slag bij Actium. De slag op zich is niet zo belangrijk, maar wel het gevolg. 1 van de 2 zal winnen en de andere zal moeten afdruipen als verliezer. Wel, het is eigenlijk een beetje een vreemd verhaal. Marcus Antonius was in de minderheid, maar had wel reusachtige oorlogsschepen. Maar er kwam een vrouw in het spel. Marcus Antonius was statenverliefd op de bloedmooie Cleopatra. Links zie je Elizabeth Taylor, een actrice die ooit in een heel bekende Hollywoodfilm Cleopatra heeft gespeeld. En rechts zie je de Cleopatra zoals je zijn Asterix-strips kunt tegenkomen. Met haar scherpe sexy neusje, zoals Obelix en de druïden van het dorp Panoramix altijd opmerken als ze Cleopatra ontmoeten. Wel, die Cleopatra, de beroemde laatste Egyptische koningin, laat Marcus Antonius plots in de steek tijdens die slag bij Actium. Daardoor is Marcus Antonius volledig zijn kluts kwijt en hij offert 2/3 van zijn oorlogsvloot op om zijn geliefde Cleopatra hals over kop over de Middellandse Zee naar Egypte te volgen. En eigenlijk door dit manoeuvre, dit vreemde, onverwachte manoeuvre, verliest Marcus Antonius in die zeeslag, wint Octavianus en blijft Octavianus dus als enige overwinnaar over. Wat gebeurt er met de verliezers? Zowel Marcus Antonius als Cleopatra plegen zelfmoord. Marcus Antonius doet dat op een hele, sorry voor het woord, lullige manier. Hij neemt een dolk, je ziet dat rechts gebeuren, hij stopt die dolk in de grond en laat zich dan op zijn dolk vallen. Ik moet er natuurlijk bij vertellen dat hij de dolk met het handvat in de grond had gestopt, met de scherpe zijde naar boven. Maar de man had zich niet helemaal goed gefocust en viel dus niet waar zijn hart zich bevond op de punt van de dolk, maar iets meer naar rechts, waardoor hij heel wat uurtjes heeft liggen leegbloeden, naast sidderen en beven nog, vooraleer hij echt is gestorven. Als je toch zelfmoord wil plegen, denk ik dat er betere manieren zijn. Misschien wel die van Cleopatra. Heel bekend verhaal, denk ik. Je ziet dat rechts op het schilderij gebeuren. Ze zou in haar slaap een cobra, een heel heftige slang die vaak in Egypte voorkomt, door een slaafje onder haar lakens hebben laten stoppen. De slang raakte in paniek toen ze die strakke lakens boven zich voelde en zou in de slaap Cleopatra hebben gebeten. Dus beide geliefden of ex-geliefden plegen zelfmoord en er blijft nog 1 man over. Octavianus, die van naam zal veranderen en bekend zal worden als de eerste keizer van Rome, keizer Augustus. We zitten op pagina 218, mag je erbij nemen ondertussen.
Keizer voor het leven, hoe kort dat ook mogen zijn, is een beetje een vreemde titel misschien, maar het is wel een goed gekozen titel, dat gaan we straks wel zien. Na de dood van Julius Caesar begon er een strijd om zijn opvolging. Fluo Fluo, na een hevige burgeroorlog en de slag bij Actium, moet je zeker kennen, slag bij Actium in 31 voor Christus, kwam Octavianus aan de macht. 4 jaar later gaf hij de macht terug aan de Senaat. Waarom zou hij dat doen? Dat is slim, dat is heel slim zelfs. Hij had zijn lesje wel geleerd, hij wist wat er met Caesar was gebeurd en hij wou niet diezelfde fout maken. Dat staat ook hier, mag je overschrijven. Hij wist als hij te veel van de daken zou schreeuwen, ik wil keizer worden, ik wil eigenlijk op mijn eentje alles beslissen, dat dat wel eens zijn leven zou kunnen kosten. Dus deed hij voor de schijn alsof hij het niet alleen aankon. Hij gaf alle titels en jobs en ambten aan de Senaat terug en zei en smeekte bijna van ik heb jullie nodig, ik kan dat niet op mijn eentje. Om zo gezegd te tonen dat hij niet zo ambitieus was als keizer, maar binnenin, diep in zijn hart, droomde hij wel van hetzelfde. Tiran zijn, dictator zijn. De Senaat gaf Octavianus op heel korte tijd heel veel macht en een heel belangrijke titel, Princeps Senatus, of letterlijk vertaald, eerste burger van de Senaat. Dat kan tellen natuurlijk als je als titel eerste burger van de Senaat op een dienblaadje krijgt aangereikt, dan ben je goed bezig. Vandaar dat de eerste periode van keizers het Principaat wordt genoemd, Fluo Fluo. Hij noemt dus naar die titel Princeps Senatus. Octavianus kreeg dan zijn eretitel Augustus, wat letterlijk de verhevene betekent, en wordt beschouwd als de eerste keizer van het Romeinse Rijk. Fluo Fluo, eerste keizer van het Romeinse Rijk. En dan is het aan jullie voor een eerste oefeningetje in deze les. De namen Julius Caesar en Augustus gebruiken ook vandaag nog in onze 2 zomermaanden, juli en augustus, maar ook de andere 10 maanden van onze kalender zouden een Romeinse oorsprong hebben. Aan jullie om even de omschrijvingen hieronder te lezen en dan de naam van de juiste maand in de rechterkolom toe te voegen. Veel succes! Ik denk dat 1 minuut of 2 zal volstaan om dit oefeningetje te maken. Tot straks! Voilà, hopelijk is dat gelukt. Er zaten een aantal gemakkelijke tussen. Dan gaan we verder met vraagje C. Een interessant grafiekje. Met Augustus begon de periode die men de Pax Romana noemt, letterlijk Romeinse vrede. Een tijd van relatieve rust in het Romeinse Rijk. De opeenvolging van verschillende keizers verliep echter niet zo vredevol. Je moet eens goed kijken naar het taartdiagram. Wat vinden we daarop? Het aantal jaren dat een gemiddeld Romeins keizer aan de macht was. Je ziet dat 43%, dus bijna de helft van de taart, houdt het niet eens 12 maanden vol. 1 tot 5 jaar, dat is ongeveer 1 op 3 Romeinse keizers, houdt het 1 tot 5 jaar vol. En dan de andere kleurtjes kun je zelf lezen. Sommige heel weinig, maar er zijn er die het iets meer dan 15 jaar hebben volgehouden, maar dat zijn echt uitzonderingen. Dus welk is het belangrijkste besluit? Romeinse keizers leefden meestal niet lang. Bijna de helft stierf binnen het jaar. En bijna 3 op de 4 stierf binnen de 5 jaar. Dat is gigantisch. Als we het groene en het oranje-rode optellen, komen aan bijna 75% van de koek, van de taart. Die houdt het niet eens 5 jaar lang vol. Wat voor gevolgen heeft dat? Ja, dat het heel moeilijk is om het Romeinse Rijk stabiel te maken, omdat zo snel de ene de andere keizer opvolgde. Die werd vermoord, geëxecuteerd, er kon van alles gebeuren. Dus keizer zijn lijkt misschien aanlokkelijk, rijkdom, macht, veel grond. Sommigen lieten zich zelfs als god vereren, maar in Rome keizer zijn, geloof mij vrij, was toch een bijzonder gevaarlijk beroep. Tweede grafiekje. Hoe zijn de keizers aan hun eind gekomen? Opnieuw een vrij grote verrassing, denk ik. Iets meer dan de helft, groen aangeduid hier, 51% is vermoord of geëxecuteerd. Dus heel weinig zijn op een natuurlijke manier gestorven. Van een aantal keizers weet men het tot vandaag nog altijd niet. 8% van de keizers weet men nog altijd niet 100% zeker hoe ze gestorven zijn. Dus ook hier, conclusie, meer dan 85% stierf op een gewelddadige manier. De helft vermoord, dat is die groene kleur. Het was dus supergevaarlijk om keizer te zijn. Noteer maar mee. En hoe zou dat komen? Welke redenen zou hiervoor zijn? Wel, sommige keizers waren heel slecht en moesten dus met geweld desnoods vervangen worden. We gaan er straks een aantal voorbeelden van zien. Generaals van het leger dus en gouverneurs in de provincies
hadden vaak hun eigen militaire legertje en held genoeg om zo de macht te grijpen. Het rijk was te groot om door één persoon geleid te worden. Vandaar dat trouw aan een keizer, ja, dat was soms ver te zoeken in Rome. Welk beeld krijg je hierdoor van de Romeinse politiek? Ja, dat is duidelijk, denk ik. Het rijk leidt voortdurend aan strubbelingen, ruzies onderling, was zeer instabiel en er was nooit echt één sterk centraal gezag. En dat zal uiteindelijk ook de ondergang worden van het vooral West-Romeinse Rijk eind 5e eeuw, waar de Germanen straks van zullen profiteren. Voilà, dan volgt nu nog een overzichtje van wat we de komende minuten gaan bespreken. In totaal zijn samen met Augustus 147 keizers in Rome de baas geweest. We gaan er 12 van iets dichterbij bekijken. De andere 135 keizers gaan we niet bespreken. Wees gerust, ik ken die ook niet uit het hoofd, alles behalve. Maar de 12 die ik hier heb opgelijst zijn toch wel het vermelden waard. Je ziet dat ze in verschillende groepjes zijn ingedeeld. Je hebt de eerste groep zijn de keizers van het Principaat, hebben we net gezien, hebben we net gefluoriseerd. Genoemd naar de titel Princeps Senatus, baas van de Senaat. Dan komen we aan de Flavische keizers, daar gaan we er 2 van bespreken. We gaan ook 2 adoptiekeizers zien. Van de soldatenkeizers ga je geen naam moeten kennen, maar gewoon het begrip kunnen uitleggen. En we zullen eindigen met de dominaatkeizers, waar we er 3 van zullen bespreken. Beginnen bij het begin. De keizers van het Principaat die begonnen hun bestuur in 14 na Christus met Augustus. En dat liep tot 68 na Christus. Nee, die data moet je zeker niet kennen. Maar wel de namen die hier staan. En nog even terug naar Augustus, we hebben er net al over gesproken. Zo zou die man er hebben uitgezien. Dankzij zijn overwinning tijdens de zeeslag bij Actium werd hij dus de eerste keizer van Rome. Hij heeft wel dezelfde droom als keizer, namelijk alleen heerser tiran worden, maar hij durft er niet zo openlijk voor uit te komen. Dus publiekelijk heeft hij alle macht aan de Senaat terug, maar beetje bij beetje krijgt hij de titels van de Senaat terug in handen. Dus het is een soort vermomde dictatuur wat Augustus in Rome heeft geïnstalleerd. Een schijndictatuur noemen ze het vaak op websites en in boeken. Dit is een bekend tekstje. Ik ga even met jullie fluoriseren wat het belangrijkste is. 21 keer in het leven van Augustus is hij opperbevelhebber van het leger geweest, in het Latijn imperator. 13 keer is hij tot consul verkozen. Hij is ook princeps senatus of eerste senator geweest, eigenlijk vanaf het begin van zijn bestuur tot de dag dat hij ermee stopte. 40 jaar lang is hij keizer geweest en ook 40 jaar lang was hij de baas van de priesters, opperpriester of pontifex maximus. En hij was ook baas van de politieke leiders van het gewone volk, van de plebeers, zoals men dat met een chic woord noemt, van het plebs in Rome. Die verkozen hem ook tot volkstribuun. Dus hij was graag gezien bij de rijke klasse, de patriciërs en ook bij het gewone volk, de plebeers. Dus al de functies die ik hier heb onderlijnd, ja, als je die allemaal optelt, baas van het leger, baas van de politiek, baas van de senaat, baas van de priesters en baas van het gewone volk, ja, dan is de uitkomst dictator. Alleen vermomde hij het, kon hij het camoufleren, viel het niet op en werd hij dus niet vermoord zoals keizer, met keizer wel was gebeurd. Hij liet ook heel veel van dit soort beelden maken en hij dacht er goed over na, want in dat beeld zitten een aantal van zijn functies verstopt. Het borstkuras of harnas verwijst naar zijn imperatorfunctie, bevelhebber van het leger. Zijn toga die over zijn arm hangt is een verwijzing naar zowel zijn functie als consul als princeps senatus, baas van de senaat en opperpriester. En baas van de politiek, die droegen van dit soort doeken, van dit soort toga's. Wat ook opvalt is dat onderaan een bloot kindje zit op de rug van een dolfijn. En je zouden dat kindje moeten kennen uit de les over de goden. Even denken, inderdaad, het gaat hier om het zoontje van de liefdesgodin Venus. En hij zelf luisterde naar de naam Cupido of Amor. Hier zie je nog eens mama en zoon in beeld. Links mama Venus, die zichzelf haar eigen schoonheid bewondert in een spiegel. En de spiegel wordt door haar zoontje Cupido omhoog gehouden. Dus door ook een hotje, een liefelijk hotje af te beelden, dat de meeste Romeinen graag zagen en vaak aanbeden, legt hij ook de link met, ik heb misschien wel iets goddelijks in mij. Dus heel sluwe tactiek om dit soort beelden te maken. Het is een soort reclame voor zichzelf, een soort propaganda voor de macht van de keizer. En waarom een dolfijn? Was ik bijna vergeten. Een dolfijn is een zeezoogdier en de carrière van Augustus is ook op zee begonnen door in Actium te winnen van Marcus Antonius. Dus hij wilde echt wel ook een link met die zee. Na hem komt Tiberius aan de macht, nog altijd een keizer van het Principaat. Na het 40 jaar keizerschap stierf keizer Augustus
En was het de beurt aan Tiberius. Tiberius wilde eigenlijk al veel langer keizer worden, zat al lang op hete kolen van wanneer is het mijn beurt. Hij heeft dus heel lang moeten wachten. Toch was hij niet echt geliefd bij het Romeinse volk. Veel minder geliefd dan Augustus was. Hij was zeer gierig voor het gewone volk, maar niet voor zichzelf. Hij liet namelijk een luxueuze villa, de Villa Jupiter, bouwen op Capri. Dat bevindt zich daar in dat rode vierkantje in de romantische baai van Napels, ligt het eiland Capri. En op de hoge kliffen, veilig, boven iedereen uittorenend, bouwde hij of liet hij de Villa Jupiter bouwen, vol met marmer, ivoor, met sieraden, belegd zuilen, die belegd waren met bladgoud. Het kon niet op, maar voor het gewone volk was hij wel een heel gierige keizer. De naam Caligula komt van het Latijn voor soldatenlaarsje. Lijkt misschien vreemd, maar niet als je hoort wat ik nu vertel. Als kind kikte Caligula al op geweld en bloedvergieten. Op 10-jarige leeftijd ging hij al mee op veldtochten en vond het heel leuk om mensen te zien sterven. Hij hield er ook van om als tiener martelingen, executies live bij te wonen. En dat was nog alleen maar de inleiding op zijn volwassen leven vol vreedheden, bloedvergieten en seks. Caligula was homoseksueel, op zich niets verkeerds mee, maar wat wel vreemd was, was zijn intieme relatie met zijn drie zussen, dus incest was hem niet vreemd. Ook zijn favoriete renpaard Incitatus genoot veel belangstelling. De liefde voor zijn paard hing ver. Ja, heel ver. Ik ga niet in alle details treden of het zou een heel vuil lesje kunnen worden. Ik ga het bij verhaaltjes houden die ik wel kan vertellen. Zoals je hier kunt zien nam hij zijn paard mee als de Senaat vergaderde. Hij gaf het ook een typische paarse kleur van de Senaat mee als doek, als bescherming. Hij dronk ook met zijn kameraden. Wel, dan moest zijn paard er ook bij zijn. Dat zie je op de tweede tekening. En hij riep zijn paard zelfs uit tot consul. Ja, daar moet je al meer dan hek voor zijn om dit soort zaken te doen. En het Romeinse volk wilde dus eigenlijk niks liever dan dat Caligula zou sterven. En hij stierf. Na 3 jaar, 10 maanden en 8 dagen werd hij vermoord. En dat waren precies 3 jaar, 10 maanden en 8 dagen te veel. Moordenaar van dienst was een beetje vreemd, kwam uit een onverwachte hoek. De privé-lijfwacht van de keizer, de zogenaamde Praetorians of de Praetoriaanse wacht, de Praetoriaanse garde, had Caligula vermoord. Vreemd noem ik dat, omdat normaal die mannen ervoor zorgen dat de keizer altijd met een soort erehaag beschermd wordt als hij publiekelijk ergens verscheen. Het zijn nu zijn eigen bodyguards die hem vermoorden. Dat mocht natuurlijk niet algemeen geweten zijn, daar schaamden ze zich natuurlijk een beetje voor en men hoopte dat in de doofpot te kunnen stoppen. Eén probleem, deze man, Claudius, had het spektakel gezien, had de moord op Caligula gezien van achter gordijn en op die manier had hij dus te veel gezien. De Praetoriaanse wacht hoorde het dan maar op een akkoordje. Je ziet hier Claudius smekend op zijn knieën zeggen van please, laat me leven, ik weet dat ik te veel heb gezien. Oké, zegt de Praetoriaanse wacht, maar wij willen ook niet dat je je mond voorbij praat. Wel, we zullen het volgende afspreken. Als jij belooft, plechtig zweert, te zwijgen over wat je hier hebt gezien, dan word jij de nieuwe keizer. En zo geschiedde. Claudius, die eigenlijk nooit in staat werd geacht om keizer te worden, wordt de nieuwe keizer van Rome. Waarom zou hij nooit keizer geworden zijn? Wel, hij zag er niet al te gezond uit. Hij had een scheelkijkend oog, hij had een bochel, een beetje zoals Quasimodo in de klokluiden van de Notre Dame. En zijn grootste handicap was stotteren. Hij stotterde zodanig dat je niet meteen zou verwachten dat hij de politiek zou ingaan en een boeiende redenaar zou worden die het publiek kan boeien met zijn speeches. En toch wordt hij keizer. En wat voor een heeft het zeer goed gedaan. Het was na Caligula een verademing om hem aan de macht te zien komen. Hij heeft dus heel veel goede zaken gedaan, zoals bijvoorbeeld dit. Dit is een reconstructietekening van de gaven van Rome. Rome zelf ligt niet aan de zee, maar is via de Tiber wel met de zee verbonden. Met deze havenstad Ostia. Dat is nu geen wereldhaven meer, maar toen was het een heel belangrijke haven. Daar heeft hij heel veel geld in gepompt om die nog groter te maken. Dus economisch was Claudius zeer geïnteresseerd. Wat bouwde hij nog? Aquaducten. Hopelijk door jullie al gekend, een soort waterleidingen waarmee ze water uit het hooggebergte tot in de stad moesten krijgen. En dat zag er soms heel kunstzinnig uit met die bogen hier. En je hoeft niet naar Italië te gaan om mooie aquaducten te zien. Er staan een aantal hele mooie in Zuid-Frankrijk. De Pont du Gard bijvoorbeeld, die je op de linkse foto ziet, is daar een voorbeeld van. En hij werd ook bekend omdat hij dit heeft laten bouwen. Een gebouw dat er ellipsvormig, ovaalvormig uitziet, is een gebouw waar één bepaald soort amusement plaatsvond.
denk even na. En dan kom je er wel op, denk ik. Inderdaad, dit is een gebouw waar paardenraces, paardenrennen doorhingen. En het bekendste paardenrengebouw in Rome wordt het Circus Maximus genoemd. En dat diende dus voor het paardenracen, voor het wagenrennen. Als je denkt van, wauw, dat wil ik eens in het echt zien. Ik hou je niet tegen om naar Rome af te reizen. Ik heb het zelf ook gedaan met mijn echtgenoten. Maar ik was nogal ontgoocheld, want dit is wat er nu overblijft van dit. Dus zo zag het er ooit uit. Met hier de starthokken waar de paarden vertrokken. Hier was de midden Berm de Spina werd die genoemd, waar met dolfijntjes of eitjes werd aangeduid hoeveel rondjes de ruiters nog moesten afleggen. In de bochten waren de zitjes iets duurder, omdat daar het meeste spektakel te zien was. En hier waren rechte stukken voorzien om natuurlijk topsnelheden te halen, om elkaars paard te kunnen inhalen. Wel, het ziet er nu zo uit, omdat al de gesteentes, al de stenen die gebruikt werden door Claudius in het Circus Maximus, door andere keizers zijn hergebruikt, zijn gerecycleerd in andere gebouwen. Dus met een beetje fantasie zie je hier nog waar ooit de tribunes waren, de zittribunes. En hier waar de paardjes topsnelheden konden halen, maar voor de rest is niks meer van dat Circus Maximus over. Jammer, maar helaas. Een beetje meer informatie over het paardenrennen. Je kon ook al weddenschappen afsluiten. Je kon al hokken op sportwedstrijden. Je kon held inzetten op het groene, rode, wit of blauwe team. En dan je held gaan ophalen als de race voorbij was. Dus hokken op sport, maar is niks veranderd. Bestaat nog altijd. En dan gebeurt iets vreemds. Claudius doet het dus zo goed. Maar de grootste fout die hij maakt is door te scheiden van zijn eerste vrouw en te hertrouwen met Agrippina. Waarom was dat zo'n blunder, zo'n fout? Wel, Agrippina was zelf ook al getrouwd geweest. Had al een kindje uit haar eerste huwelijk, Nero, de toen nog onbekende Nero, die zij zo graag zag dat ze hem graag keizer wilde maken. En daardoor besloot ze maar Claudius te verleiden zijn vrouw te worden en hem zo snel mogelijk uit te schakelen. Hoe deed ze dat? Wel, op een feest serveerde ze hem zijn lievelingsgerecht. Dat zie je hier, een stripfragmentje uit een schitterende stripreeks Murena, een dikke aanrader voor de historici of geschiedenisfreaks. Hij was namelijk verzot op champignons, ze had een hifmengster onder de arm genomen en beetje bij beetje een hif laten ontwikkelen, waardoor haar man niet onmiddellijk zou smaken dat er hif tussen de champignons zat, maar het heel geleidelijk zijn lichaam zou binnendringen en dan zijn ziel uit zijn lijf kotsend de geest zou heven. En dat gebeurt, hè. Je ziet hem hier nog volop champignons binnensmikkelen en de blik van Agrippina zegt alles. Ze lijkt wel te denken, profiteer ervan, schattenbout, dit is je laatste paddenstoel. Dan kan mijn zoon Nero eindelijk op de troon komen. Zo gezegd, zo gedaan, Claudius wordt vergiftigd, sterft. En een jonge, piepjonge Nero wordt al op zijn 17e keizer. Je zou denken, amai, gaat zijn mama nogal dankbaar zijn. Ze heeft hem uiteindelijk op de keizerstroon geholpen. Maar niets is minder waar. Het eerste wat Nero doet, is zijn mama laten vermoorden. Stank voor dank noemen we zoiets. Mama Agrippina had hem op de troon geholpen en wordt zelf vermoord. Hij vreesde een beetje dat zijn moeder zich zou moeien met zijn bestuur als keizer en wilde haar liever zien verdwijnen. Nero zelf was, net als Caligula, een heel slechte, moordlustige, bloeddorstige keizer. Hij was niet echt in politiek geïnteresseerd, maar meer in sport, toneel en kunst. Hij dacht van zichzelf een heel grote dichter en atleet te zijn. En hij is vooral bekend geworden omwille van dit feit, 64 na Christus. Rome staat in lichterlaaie, althans een groot stuk ervan. Men verdacht Nero zelf, omdat hij had laten vallen dat hij vond dat Rome te dicht gebouwd was. Hij wilde plaats hebben voor zijn eigen Domus Aurea, zijn eigen gouden huis wilde hij bouwen. En toen de brand uitbarstte, dacht men direct, ja, dat zal wel door Nero zijn aangestoken. Dan heeft hij plaats vrij voor zijn eigen plan. Nero voelde die beschuldigende vinger naar zijn richting wijzen en hij had een nieuwe zondebok nodig. En hij koos dan maar voor de christenen. Wat deed de christenen verkeerd? Wel, niets, hoor ik u denken. In de ogen van de Romeinen wel. Christenen geloven maar in één god. De Romeinen geloven al eeuwen in meerdere goden. Dus de eerste christenen die toen leefden, moesten onder de grond hun eucharistie vieren. En dat gebeurde in dit soort lange hangen, catacomben genaamd. Het was een netwerk van 900 à 1200 kilometer lange hangen, waar ze dus ondergronds ook hun lijken moesten begraven, ondergronds hun viering moesten houden. En Nero zei, ja, het zijn de christenen geweest, want de brand is op verschillende plaatsen opgeflakkerd. Ik kan dat niet geweest zijn. Het zijn die christenen die als molletjes uit de grond naar boven kropen en de brand hebben aangestoken op verschillende plaatsen. Gevolg, de christenen werden de ideale zondebok, het ideale zwarte schaap. En dat was het startschot voor christenvervolgingen. Misschien in de lessen godsdienst al overgeleerd.
Ze werden in brand gestoken, als levende fakkels gebruikt. In de arena voor de gladiatoren konden vechten. Waren er soms gevechten met wilde dieren? Wel, dan werden ze als hapje voor de leeuwen geworpen. Dus het was voor hem de aanleiding tot de christenvervolgingen. Dus net als Caligula heeft ook Nero honderden, duizenden doden op zijn naam staan. Het was een snakken naar het eindpunt van Nero's bestuur. En dat kwam er. Nero pleegt zelfmoord, omdat hij voelde, oh, de Romeinen zien mij niet meer graag. Zou hij een dolk in zijn eigen borstkas hebben gestopt met als laatste woorden, met mij gaat een groot kunstenaar verloren. Dus hij geloofde echt dat hij een super dichter was, een super acteur was op scène, op het toneel. En van, kijk nu, domme Romeinen, ik pleeg zelfmoord en zo verliezen jullie een groot kunstenaar. Maar eigenlijk waren de Romeinen blij natuurlijk dat ze van die hek verlost waren. Tijd voor iets beters, en dat kwam er gelukkig met papa en zoon, Vespasianus en Titus. Dat waren geen principaatkeizers meer, maar Flavische keizers. Papa Vespasianus, vrij uniek. Hij werd tot keizer uitgeroepen toen hij zelf nog in het buitenland was. Dus dit is de enige keizer in die 147 lange lijst van namen die niet in Rome zelf tot keizer is gekroond, maar in het buitenland. En hij bracht dus na de verwarring en het vredebestuur van Nero eindelijk weer wat rust. En hij is vooral bekend geworden omwille van dit gebouw. Wij kennen het als het Colosseum, vernoemd naar dat kolossale beeld dat hier nu niet meer staat, maar er toen wel stond. Nu staat enkel de sokkel er nog in Rome. Maar de echte naam van het Colosseum is eigenlijk het Flavische Amphitheater of het Amphitheatrum Flavium in het Latijn. Voor mij is het voldoende als jullie Colosseum onthouden. Wat gebeurde in het Colosseum, ga ik snel over. Daar konden dus op de piste gladiatoren tegen elkaar vechten. Als je nu het Colosseum bezoekt, zie je door een plankenvloer dat je over waar ooit de arena was kunt wandelen en kunt kijken in waar de catacomben als het ware, waar de wilde dieren zaten opgesloten, waar gladiatoren in afwachting van hun gevecht zaten te wachten. Bij avond ziet het er zo uit, met felle lampen verlicht. En een paar afbeeldingen. De christenen die hier samen troepen en hopen dat die leeuw en tijgerdier kon piepen, hun leven zal sparen. Hier als voorsmaakje hangen ook al christenen als levende fakkels te branden. Dus allemaal de schuld van Nero, die is daarmee begonnen met die christenvervolgingen. En die gingen onder de Flavische keizer, jammer genoeg, nog altijd door. Verschillende soorten gladiatoren, de ene vocht met een schild en een zwaard, de andere met een net en een drietand. Hopelijk zien we elkaar nog terug en kunnen daar nog in detail over spreken en een paar filmfragmenten van bekijken. En als de keizer eens iets heel bijzonders wilde doen, kon hij de arena laten vollopen met water en kon hij live een zeeslagje spelen, of in het Latijn naumachie genaamd. Vespasianus sterft een natuurlijke dood en zijn zoon Titus neemt het over. En die heeft echt heel veel pech, is maar 2 jaar keizer geweest. En in die 2 jaar maakte hij zowel een pestepidemie mee als een andere natuurramp, namelijk de Vesuvius, bekende vulkaan, die uitbarst. En in 79 na Christus, Pompei, bedekt met een gigantische hoeveelheid as en vulkanisch puin. 2000 doden zijn er gevallen. 3 dagen en 3 nachten heeft de Vesuvius lava en vulkanisch puin gespuwd. Er kwam 5 meter as op de stad Pompei terecht. Maar, je mag niet vergeten, de meeste mensen denken dat ze door de lava zelf zijn gedood. Nee, de meeste mensen in Pompei zijn gestorven door verstikking of door de schedel te zijn ingeslagen door dat puimsteen, vulkanische gesteente, met de hoge snelheid uit de lucht op hun hoofd werd gecatapulteerd. Je ziet hier Pompei liggen en grootste slachtoffer van de uitbarsting van de Vesuvius, maar in alles wat zwart of grijs gekleurd is, zijn ook doden gevallen, zijn ook mensen gestikt door die heftige vulkaandampen. Dus het ging veel verder dan alleen maar Pompei. Er is een heel mooie film gemaakt over die vulkaanuitbarsting. Als we tijd hebben, gaan we daar zeker nog fragmentjes uit bekijken. Sommigen hebben dat misschien ook al op tv gezien. En wat blijft er nu over als je Pompei bezoekt? Wel, men heeft als een soort momentopname op de pauzetoets geduwd. En de lijken die in Pompei aan het rechtkrabbelen waren, die half stikkend nog naar adem hapten, heeft men met een soort plaaster terug opgevuld. Dan voorzichtig alle aarde daar rond, alle vulkanische as daar rond weggeborsteld. En dan krijg je nu dit soort sculpturen, een soort spooky beelden te zien van wat de inwoners van Pompei aan het doen waren op het moment van de uitbarsting. Dan gaan we verder in ons rijtje keizers en komen bij de adoptiekeizers terecht met 2 namen die we gaan kort bespreken, Trajanus en Hadrianus. Wat is belangrijk?
het gele kadertje. Eindelijk, zou ik zeggen, hebben ze door dat familie zijn van een keizer niet altijd een goed idee is om zelf keizer te worden. Je moet maar eens Nero of Caligula heten. Nee, een nieuw systeem vanaf Trajanus moet de keizer zelf tijdens zijn bestuur zijn opvolger al adopteren, aanduiden. En niet meer op basis van hij is mijn onkel, hij is mijn neef, hij is mijn broer, hij is mijn zoon. Nee, je moet al bewezen hebben dat je bekwaam bent, betrouwbaar bent, weet hoe je militair een plannetje moet uitdokteren. En op basis daarvan kan je al geadopteerd worden om de volgende keizer te worden. Je mag nog familie zijn van de voorganger, maar het is niet meer de enige voorwaarde. Het is niet meer voldoende. En dat loopt vrij goed tot Marcus Aurelius en zijn zoon Commodus aan de macht komen. Marcus Aurelius deed het wel nog goed. Zijn zoon, daarvan wist hij dat hij het niet goed zou doen. Dat was iemand die alleen maar in de gladiatorengevechten geïnteresseerd was, zelf gladiatortje spelen. Toch duidt hij hem aan als zijn opvolger en dan zal het alleen maar van kwaad naar erger gaan. Maar de twee adoptiekeizers die wel het vermelden waard zijn, zijn Trajanus en Hadrianus. Trajanus als eerste. Hij heeft eigenlijk het Romeinse Rijk op zijn grootst gebracht. Even goed kijken. Dit was het Rijk van de Romeinen toen hij aan de macht kwam. Dit doet hij erbij. Het donkerblauwe gebied komt erbij. Dat zijn dus Dacië, waar nu Roemenië ligt. Hier dus. Arabië, waar nu Saoedi-Arabië ligt. Mesopotamië, of het tweestromenland dat je hopelijk in de eerste hebt gezien. Waar Irak, Iran, Kuwait, Syrië voor een deeltje nog toe behoren. En Armenië, tussen de Kaspische en de Zwarte Zee. Dat land is niet van naam veranderd, heet nog altijd zo. Dus nog even, dit was het. En dit is het dankzij Trajanus geworden. Met heel veel oorlogen heeft hij dus die vier gebieden toegevoegd. Uit dank heeft hij een triomfboog gekregen, de Trajanusboog, waar gebeiteld staat wat hij allemaal heeft uitgespookt. Ook een triomfzuil, naar hem genoemd. De Trajanuszuil kun je nog altijd in Rome zien. Dat is een soort strip in steen waarop gebeiteld staat wat hij in die twee oorlogen tegen de Roemenen of de Daciërs heeft uitgespookt. Zijn opvolger Hadrianus vond, nee, dat is te veel. Wat mijn voorganger Trajanus heeft gedaan, dat zijn vergelegen gebieden. Ik kan die moeilijk onder controle houden. Ik ga die gebieden teruggeven aan de Daciërs, de Arabieren, de Mesopotamiërs en de Armeniërs. En ik ga eerder wat ik heb behouden. En de grenzen verstevigen. Dus je ziet dat het donkerblauwe gebied er niet meer op staat. Dat is teruggegeven. En hij wil wat je hier in het groen ziet steviger kunnen bewaken. Hij vond dat er twee zwakke plekken waren in het Romeinse Rijk. Wat noemt hij een zwakke plek? Een grens waarheen natuurlijke grens ligt. Uit de lessen aardrijkskunde weten jullie wat een natuurlijke grens is, hoop ik. Dat zijn rivieren, woestijnen, gebergtes enzovoort. Wel, hier was een zee, dat is veilig, goed te verdedigen. Hier ligt de Rijn en de Donau, makkelijk te verdedigen. Zwarte Zee, makkelijk te verdedigen. Tigris-Eufraat, geen probleem. De Sinaï-woestijn, makkelijk te verdedigen. De Sahara, makkelijk te verdedigen. Wel, welke plaatsen zijn moeilijker te verdedigen? Die zie je nu in beeld komen. Het stuk waar in Groot-Brittannië de veroveringen waren gestopt. De grens tussen Engeland en Schotland. Daar lag geen woestijn, daar lag geen rivier, daar was geen gebergte. En ook het stuk tussen de Rijn en de Donau vond Hadrianus een zwakke plek. Waar de Rijn en de Donau elkaar net niet raken, daar vreesde hij dat de Germanen wel eens zouden kunnen binnencijpelen. Wat was de oplossing? Simpel, als er geen natuurlijke grens is, bouw er dan één. Trump denkt nu nog altijd zo, als je een volk uit je rijk wil houden, bouw dan een muur. Wel, zo dacht Hadrianus er ook over. Hij bouwde in Schotland deze muur, de Hadrian Wall, of de muur van Hadrianus. 170 kilometer lang, 4 à 5 meter hoog. En permanent liepen daar natuurlijk dag en nacht legioensoldaten langs. 14.000 soldaten bewaakten dus die 117 kilometer lange Hadrianusmuur. En wat deed hij in die opening tussen Rijn en Donau? Daar bouwde hij... Ah, excuseer, ik vergeet nog bijna iets. Recent verscheen een Asterix-strip die zich in die gebieden afspeelt. En de titel is Asterix bij de Picten. Wie waren de Picten? Wel, dat is de oude naam voor de Schotten. Dus Hadrianus bouwde eigenlijk een muur om de Picten uit zijn rijk te houden. Nu kennen we ze als de Schotten. Je ziet, je kunt van Asterix altijd iets bijleren. Wat bouwde hij tussen de Rijn en de Donau? De zogenoemde Limes-grens. Dat waren een soort houten palissades met om de zoveel 100 meter een uitkijkpost om de Germanen aan de noordgrens van Rijn en Donau in de gaten te kunnen houden. Laatste wat je van Hadrianus moet onthouden. Hij was een kunstliefhebber. Hij bouwde een heel mooie tempel die in het hartje van Rome staat. De naam van de tempel moet je kunnen uitleggen. Pantheon. Pan is alle. We kennen het nog van de Panhelleense Spelen. Zoals de Olympische Spelen waren voor alle Grieken. Is Pantheon. Pan
Deus of Pantheos, een tempel waar alle goden waren toegelaten. Je ziet hier een aantal van die altaartjes, heiligdommetjes. Nu staan daar christelijke beelden in. Toen waren dat altaren voor Venus, dan een altaartje voor Jupiter, daar een altaartje voor Juno, Mercurius enzovoort. Het is een tempel gewijd aan alle goden. Die tempel is vooral bekend omwille van zijn koepel. Het hoofdgebouw heeft een dak, uniek in diep, voor die periode zeker, een koepel met een opening in. En daar ligt geen glas op, dus als het regent in Rome, regent het via die opening in die koepel naar binnen. Als een meeuw goed kan mikken, dan kakt hij los door die opening op de vloer van het Pantheon. Dat moet je erbij nemen. Bezoek hem zeker, gratis te bezoeken. Loop er niet voorbij. Ik weet, er is een McDonald's vlak voor het Pantheon. Als je daar een hamburgertje gaat eten, wandel zeker ook eens het Pantheon binnen. Een heel mooi gebouw. Waarom is het nog uniek? De voorkant is Grieks getint, lijkt wel een Griekse tempel. En aan de achterkant heb je dat nieuwe vernieuwende element. Heb je een soort oosters element. Die koepel hadden de Romeinen uit het oosten afgekeken. Dan hoop ik dat je nog weet hoe we dit soort gebouwen of cultuur noemen, waarbij je afkijkt van westerse elementen en ook oosterse elementen samenvoegt. Inderdaad, slimmerikken als jullie, denken nu aan het woord Hellenisme, hebben we bij Alexander de Grote gezien. Hij vermengde ook westerse elementen met oosterse elementen, om zoiets nieuws te creëren. Het Pantheon is daar een mooi voorbeeld van. Hier zie je nog eens een foto, 's avonds genomen, met een klaterend fonteintje aan de voorkant. En hier de koepel, die dus zonnelicht binnenlaat. Ook toen men offers bracht in de oudheid, kon de rook van de offers via die opening ontsnappen. Zorgde ook voor natuurlijke lichtinval en een heel mooi effect. Op elk moment van de dag stond een andere god, letterlijk en figuurlijk, in de schijnwerpers. Komen we bij de voorlaatste fase van deze les, de soldatenkeizers. Het ging dus een heel tijdje goed met die adoptiekeizers, tot de laatste twee er niks van bakten. Marcus Aurelius was hier een filosoof, zat met zijn neus in de boeken. Zijn zoon Commodus, daarvan wist hij gaat dat niet goed doen, maar hij adopteert hem toch als zijn opvolger. En daarmee is het hek van de dam. De soldatenkeizers komen aan de macht en dat is echt een crisis, een vervalperiode geweest. Om aanvallen van buitenaf te weren kregen legioenen en de generaals van die legioenen steeds meer macht. En het waren ook deze generaals die telkens als soldaat of door hun soldaten tot nieuwe keizer werden uitgeroepen. Met de komst van deze generaals ontstond dus de nieuwe fase in het keizerrijk, soldatenkeizers. Omdat het de soldaten zijn die iedere keer de nieuwe keizer kiezen. Meestal een van hun generaals. Onder deze keizers was er dus chaos en crisis. 50 keizers hebben op 25 jaar tijd elkaar opgevolgd. Bovendien concurreerden ze elkaar, vermoorden ze elkaar onderling. En op de duur was het zelfs per opbod dat je op de keizerstitel kon bieden. Een beetje eBay of tweedehands.be. Het verkochte item, keizerstitel, en je kon bieden. Dus rijke stinkers konden dan, zelfs al waren ze niet bekwaam, keizer worden. Dus crisis tot en met. Rome zat te sidderen en te beven en hoopte dat het beter zou worden. En het wordt heel eventjes beter in de laatste fase van deze les. De dominaatkeizers, met de nadruk op tijdelijk herstel. Drie namen te onthouden, Diocletianus, Constantijn en Theodosius. Die brachten even herstel. Het zal niet voor lang zijn, maar eventjes brengen ze herstel. Diocletianus zien we hier in beeld. Deze man trok na bijna 100 jaar crisis alle macht naar zich toe. En dat is een beetje vreemd, toch even bij stilstaan. Julius Caesar, bij het begin van deze les, gedroeg zich als een tiran en is vermoord. Augustus wilde ook tiran zijn, maar durfde er niet vooruit te komen om niet vermoord te worden. En we zitten nu aan de andere kant. Diocletianus kwam na een crisisperiode. Het volk smeekte bijna van, alsjeblieft Diocletianus, trek alle macht naar u toe. Wij willen weer een centraal gezag bij één iemand zien. Word alsjeblieft tiran. Ik overdrijf het nu misschien een beetje, maar de cirkel is rond. Hè. Men had schrik van een tiran, wilde absoluut geen tirannen meer aan het hoofd. Tot nu, na de soldatenkeizers, smeekt men er bijna om. Van, we weten niet meer wie onze keizer is, wie we moeten volgen. Jij mag alles zelf beslissen. De Senaat geeft onder Diocletianus dan ook weer niks meer te zeggen. En hij regeert als een dominus. Vandaar ook de naam van die keizers, dominaat, dominus. Komt van het Latijn, meester en god. Als een soort goddelijke alleenheerser speelt hij de baas over Rome. En hij heeft daar hulp bij gevraagd van drie van zijn vrienden. Het westen van het Romeinse Rijk gaat hij een hoofdkeizer aanstellen in Milaan. Zeker Maximianus, moet je niet kennen. Hij wordt geholpen door Constantijn, die straks de grote baas zal worden in Trier. In Duitsland ligt die stad. En in het oosten was hij zelf de hoofdkeizer. In het Turkse Nicomedia. En hij had ook zijn eigen hulpje Galerius in Sirmium, wat nu in Servië ligt. Dus hij was de grote baas, maar hij had ook drie hulpjes.
twee hulpkeizers, twee hoofdkeizers, 2 plus 2 is 4. Men noemt dit soort bestuur een tetrarchie. Je ziet het ook op de foto. 4 ventjes die elkaar omhelzen, maar aan de andere kant houden ze ook letterlijk en figuurlijk een zwaard vast. Het is een broos evenwicht. Ze moeten met 4 proberen overeen te komen om het Romeinse Rijk in stand te houden. En dan is het de beurt. Hier zie je nog eens op een kaartje de 4 hoofdsteden met dus elk hun eigen hoofd- of hulpkeizer in Trier, Milaan, Sirmium en Nicomedia. Dan is het de beurt aan Constantijn, die zelf één van die keizers was onder Diocletianus, maar hij voelde zich niet zo goed bij die tetrarchie, bij dat bestuur met 4, en hij schaft heel dat boeltje af. Hij schakelt zijn 3 medekeizers uit en blijft als enige keizer over. Wat moet je vooral onthouden van die man? Dat hij voor de christenen iets heel goed heeft gedaan. Gedaan met christenvervolgingen vanaf Constantijn mocht je nu christen zijn. Dat was een hele stap vooruit. Je moest niet meer in catacomben eucharistie vieren, je mocht het bovengronds doen. En hij heeft ook een heel hek iets gedaan. Hij was Rome een beetje beu als hoofdstad en hij trekt naar het oosten en hij bouwt een nieuwe hoofdstad naar zichzelf genoemd. Hier zie je nog eens een andere bekend bouwwerk. Een triomfboog met 3 openingen deze keer. En hij bouwt de nieuwe hoofdstad Constantinopel. Ik ging even te snel. Constantinopel ligt hier. Ja, maar meneer, daar staat hier nu Istanbul. Wel, dat is allemaal dezelfde stad. Constantinopel heet nu Istanbul. In de middeleeuwen volgend jaar ga je die stad als Byzantium tegenkomen. In ieder geval, daar bouwt hij een nieuwe stad. Maar je ziet toch nog altijd aan deze tekening dat het Romeins getint is. Je ziet bijvoorbeeld hier nog een circus. Je ziet de rechte straten die als zo'n dampbordpatroon zijn uitgewerkt. Je vindt ook nog tempeltjes terug. Je vindt ook nog iets typisch, de omwalling rond Romeinse steden. Dus het is wel op Turkse bodem, maar je voelt en ziet nog aan heel wat gebouwen dat het toch nog door een Romein is neergezet. Dan komen we bij de laatste keizer van ons rijtje van 12, Theodosius. Hij gaat nog een stapje verder en maakt van het christendom de verplichte godsdienst. Zoiets noemen we een staatsgodsdienst. Dat gebeurde in 394 en 1 jaar nadat hij dat heeft gedaan, de christenen tot verplichte godsdienst maken, sterft hij. En dat is het begin van het einde. Daarvoor hebben we dit kaartje nodig. Het Romeinse Rijk valt uit elkaar na zijn dood in het rode gedeelte, het West-Romeinse Rijk. En het, ja, wat is het, groen-bruine gedeelte, het Oost-Romeinse Rijk. Met die nieuwe hoofdstad Byzantium of Constantinopel. En dan heb ik het proberen schematisch voor te stellen. Stel je voor, dit is heel het Romeinse Rijk. Dan gebeurt dit in 395. Het Rijk splitst in een westelijk en oostelijk deel. Na de dood van keizer Theodosius. Het West-Romeinse Rijk. Vaak afgekort tot WRR. En het Oost-Romeinse Rijk of ORR. Het ene houdt veel langer stand dan het andere. Het linkse of het West-Romeinse Rijk houdt stand tot 476 als de Hermanen binnenvallen. Dat is ook het beginpunt van jullie leerstof van volgend schooljaar. En het Oost-Romeinse Rijk houdt veel en veel langer stand. Gaat pas sneuvelen wanneer de Turken binnenvallen. En dan zijn we al in 1453. Beste mensen, dat is een gigantisch verschil. Als je 1453 min 476 doet, dan kom je aan bijna 10 eeuwen. Kom je aan een millennium dat het Oost-Romeinse Rijk langer stand houdt dan het West-Romeinse Rijk. Belangrijk dus. Als je in de lessen van de middeleeuwen bezig bent volgend jaar, moet je beseffen dat in het westen de Romeinen wel van de kaart zijn geveegd, maar in het oosten nog altijd Romeinse invloed is. Tot het eind van de middeleeuwen, tot 1453, blijf je daar die Oost-Romeinse invloed voelen. Het West-Romeinse Rijk, zei ik dus, gaat ten onder in 476. Een kleine uitleg nog daarover. De allerlaatste Romeinse koning heette Romulus Augustulus. Ja, een mooie verwijzing naar de allereerste Romeinse koning Romulus en de allereerste Romeinse keizer Augustus. Die twee samen krijg je Romulus Augustulus. Maar dat mannetje was veel te jong. Letterlijk verteld is Augustulus zelfs keizertje in het Latijn. Dus hij zou door zijn jonge leeftijd niet vermoord zijn door de man rechts, de Hermaanse generaal Odoaker. Hij mocht blijven leven, maar hij moest wel zijn kroon hier letterlijk afstaan aan de Hermaanse koning. En zo nemen de Hermanen het West-Romeinse Rijk over. Eigenlijk een beetje de schuld van de Romeinen zelf geweest. Op het einde hebben ze Hermanen toegelaten in hun leger. Ze hadden zelf soldaten tekort om alle grenzen nog te verdedigen. Dus Hermanen mochten zich ook aanmelden. Ja, dat is de kat bij de melk zetten. Als je de vijand toelaat om in je eigen Romeinse legers mee te vechten, ja, dan weet je dat je niet slim bezig bent. Dat het wel eens van binnenuit zou kunnen worden opgevreten. En dat gebeurt dus, het West-Romeinse Rijk komt ten val en de Hermanen sijpelen binnen. Zo,
Dat was heel, heel veel uitleg. Ik wil eindigen met de mindmap die op pagina 229 staat. Als je goed hebt meegevolgd, is het niet zo moeilijk. Principaat keizers. Als de keizer samen met de senator heert, gaat alles goed. Maar na de dood van Julius Caesar breekt burgeroorlog uit. Octavianus wint de slag bij Actium in 31 voor Christus. Die datum moest je wel kennen. En wordt zelf princeps. En dus ook onder de naam Augustus zal hij de eerste keizer worden. De laatste groep keizers die we pas hebben besproken, vind je rechts. De dominaatkeizers. Dat is de keizer die bijna alle macht naar zich toe trekt. Als een dominus regeert. De senaat geeft bijna geen macht meer. Het rijk wordt te groot. Diocletianus beseft dat en splitst het rijk in vier stukjes op. Die datum mag je noteren, maar mag je vergeten. 285 na Christus. En zo ontstaat een tetrarchie of een bestuur met vier. Twee hoofdkeizers en twee hulpkeizers. Maar ook dat is maar uitstel van executie. Het West-Romeinse Rijk komt ten val. Het rijk is te groot. De keizers regeren te kort. En worden soms heel snel vermoord. De laatste keizer Romulus Augustulus wordt afgezet. In 476 moet je wel kennen. En er komt druk van buitenaf. Germaanse volksverhuizing. De Germanen sijpelen binnen. Gevolg, Germanen nemen het over. En dan moet je er zelf nog een pijltje bij tekenen. Dat is het begin van de middeleeuwen. Zo leg ik de link met de lessen van volgend jaar. Als slot staan er drie oefeningen op jullie te wachten. Op pagina 220 een invuloefeningetje. Een soort vacature om keizer te kunnen worden. Als je goed hebt meegevolgd, kan je dat perfect aanvullen. Het antwoord volgt binnen een paar minuten, seconden op het eind van deze video. Op pagina 224, wie veroverde wat, welk deel van Europa na de val van het West-Romeinse Rijk? Dat is een kaartoefeningetje, ook dat moet je maken. De oplossing volgt ook op het einde van deze video. Dus als je wil zeuren, kan je, maar ik hoop dat je het eerlijk speelt. En als je helemaal klaar bent met die twee oefeningen, ga je naar een soort toets. Ik ga hem niet toe meetellen, maar dan weet ik of jullie mee zijn, of jullie deze lange video volledig hebben uitgekeken. Hoe vind je die toets? Ga naar de startpagina op Smart School, klik op mijn vakken, kies voor eerste graad geschiedenis, klik dan op oefeningen en daar staat een test op jullie te wachten. Test Romeins Keizerrijk. Als je denkt, ik ben klaar met die test, klik je op verzenden, vergeet dat niet, dan krijgen jullie onmiddellijk te zien wat jullie score zou zijn en dan krijg ik ook een mailtje met jullie score in mijn mailbox. Ik zou zeggen, veel succes ermee, bedankt voor het luisteren, ik weet het was veel informatie, maar hopelijk kunnen we daar nog eens op terugkomen als we elkaar binnenkort terugzien. Zoals beloofd volgt nu nog de oplossing van de oefening op pagina 220 en pagina 224. Ik zou zeggen, hou vol en hopelijk tot heel binnenkort. Bye bye. Oplossing pagina 220. Hopelijk is het gelukt. Niet zo moeilijk. En dan 224 was die kaartoefening. Welke volkeren veroverden Frankrijk, Groot-Brittannië, Spanje, Portugal, Noord-Afrika, Duitsland, Servië en Italië? Heb je mooi van het kaartje kunnen afleiden, ga je ook zeker het begin van de lessen van de derde nog op terugkomen. Dan zou je dit moeten gevonden hebben. Zo, en hiermee eindigt deze video. Bye bye!